So, and that's one Jackie, you ready back. You tune into SCCN, your sex, cool, and crazy network with na dekoloog. Afgestudeerd van decologisch faculteit. Gespecialiseerd in de decologische wetenschap. Master in decologie. EGG gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig gezellig gezegd, in UAG-programma. Tapadek. En dan we begin melden je een nieuw segmento helemaal voor a oskade. Dan me bar alles manape na Waldek. Hier naar Isabitok, Europolder, Air, Bakalot of Naikeri, Moxie, Wageningen. Want me melden je, taki a juur voor a kiesologie. Dus de verkiezing, bestuursverkiezingen wel te verstaan binnen de Nationale Devaluatie NDP, met bedoel, die zaterdag aanstaande zou plaatsvinden, is verschoven tot nader orde. Zij gebeur eigenlijk dat het op een Westkade zo. Wel, in geberekend taki, een verkiezingscommissie, de onder leiding van Stephen Reillyveld en ook toe Okoyeremia dat de de coördinator, dat is Joop de Lange Jood. Ik heb het over Ramon Abrahams. Hij is ingesteld als de coördinator van Nikeri. En hij had eerder al bekendgemaakt dat de kandidatenlijst uiterlijk afgelopen dinsdag bij hem, Arkiboeng, bij hem moest worden ingediend. Zo! We ingeberekend taki meneer Madok, Paglakuta, de koning van Naikeri betakikba, de NDP heeft geen eigenaar. Dus niemand moet eigenaardig doen, zo. Rashid Duki, hoofdbestuurlid van de NEP-denk NDP, zou niet meedoen met de verkiezingen. Hij ondersteunt wel de personen die hij als kandidaat heeft gesteld, zo. Dus tot en met nu, tot en met nader orde, wij weten nog niet wanneer dat zijn de bestuursverkiezingen binnen de NDP in Naikeri verschoven, zo. Je leest tekening en Volvo. Tapadek. En ze doen nu allemaal bewusteloos. Maar laten we dat eens zeggen. En laat het duidelijk gezegd zijn. Zo, the man of action. Ik heb het over Jules Albert Weidenbos, a.k.a. Bosje. Hij heeft gezegd, zomaar doen ze zo. Lijkt them bij de bewusteloos. Alsof ze het niet gingen weten. Zo, sinds 2,5 jaar terug. Naar zeggen van de ex-president Jules Albert Weidenbos en among zijn haar commissie voor een wijziging ze moest komen te wonen in ayuru voor a kiesologie. Dat vindt hij het vreemd. Hij zegt plotseling doen ze zo. En nee, zo doe je zo. Vroeger deed je niet zo. Nou gewoon plotseling je begint. Louis Doodle, anders is er wat met ze aan de hand. Want een plotselinge media-offensief komende vanuit de verschillende politieke partijen die gekoefkaficeerd zijn nadat de manko Jeremia dat na Arno Moxie Morjong en no OBO os bij ons maar alone Stallone je abif go in ayuru voor akisologie Dikke Willem zingt. Dat wil zeggen dat pre-electorale combinaties zullen worden verboden. Zo. Maar, lik Fabian tegen Jukba. De school was daar. Heb je de school doorlopen of ben je doorgelopen? Heb je in je laatste jaar van jouw blauw uniform ook een brief moeten schrijven? Zo. Omdat in a decologie, dat uno en melde je dat een briefje na een more formeel manier van communicatie. Je begrijpt toch wat ik bedoel?
Je leest dat tekening zo. Wel, im gebreken taki. Naar zeggen van Jules Albert Weidenbos. Dan is er van al die politieke partijen. Die hebben deelgenomen aan de beraadslagingen. Alle de man die kon jou moffo. Die jere van Sanbo Taekwondo. En eigenlijk bij Sabrina, long time ago is er maar één politieke partij. Die per brief bezwaar heeft aangetekend. Taki une doe mee, une lobatori. Maar ze hebben het netjes op papier gezet. Daarom leer je in het laatste jaar van jouw blauw uniform. Tenzij je bent doorgelopen, leer je een brief schrijven. Is dat wat ook zo? Maar zo te zien, dan een one politieke partij in een blauw uniform leert schrijven een briefje. Want de rest heeft geen enkel vorm van bezwaar. Op basis van de wet, van Imergo betaki, de regels van de wet. En er zijn mensen die werken zonder de regels van de wet. Horen je dat bij Imergo zo? Jij leest haar tekeningen Volvo. Dus naar zeggen van Jules Albert Weidenbos. Je weet wie ik bedoel. Man of action. Dat man begrijpt dat in een heer 2,5 jaar er geen enkele vorm van action te zien was. Dan plotseling dat de man let me see your motion in the ocean. Maar zij zangen de man eigenlijk jongens zo. Dus naar zeggen voor meneer Jules Albert Weidenbos. Voorzitter voor de commissie. De heer gekoekoe kijken. Zij komen te wanen naar niet zo derm voor de dal van niemand. Want 2,5 jaar terug dan de Sabrina. Ze waren helemaal op de hoogte. Dus niet bewusteloos dat die 2020 kiesologie afverkiezing ze komen te wanen dat want to wijziging Bodority. En nee, zo doen ze zo. Tapadek. En dan met Bar Coco, Pakai, Gilly, Bita, Jan, Schenko, gold medallion ja ala de man tapa PLC Volvo no de upotip chinse volume en kombaarden passagiers in den bus dat momenteel toe de man tapa PO Nasho Schenko Cyril Jam ja ala de man tapa kade de man dat talash beta ja ik begrijp samen bedoel want no de agerlijk broeiadores e commodores. Nee, serieusu, broeiadores en commodores, want die ook kon Jeremia. Toen wij onze oren ter luister hebben gelegd, dat we kon begrijpen dat nu de regels ook komen te wanen dappen. En anover de dal van niemand, niet zomaar, maar regels ook komen te wanen. Die de maas zei rij los en vast. Is dat toch, tak, sananga demo voor los en vast. Nee, niet voor mensen die los en vast praten. Voor chauffeurs die los rijden, want in geberekend tak nu de, dan broeiadores, commodores, helemaal dappen. Want lik van, want de mevrouw in Dekena. Mevrouw Cameron ben takasang ba in Dekena. Taki fa de draya kondre brip brap. En a brip brap beleid en was zomaar decologisch taki. Want in a informatief programma die win a beste programma informatief in a jaar 2018. Dat we melden you taki. Plotseling. De buschauffeur geeft aan op een blauwe dinsdag. Like van meneer Leg Walesa Dundas hemzelf bij een taxibedrijf. Gewoon op een blauwe dinsdag. Dan komt mevrouw Joyce Blokland Weinstein met de regelgeving gezegd. Zonder voor taxibedrijf naar de ondernemers. Zo. Kom bar hes dif mi dape apart na barbecue say Volvo en je lang no lafu hes dit dai mo fodora na air trasan no. Want no plotseling man koshina Eastern tak you no kan taekwondo wa operatie. Je kan geen grote veranderingen brengen die impact zullen hebben tap de man TAD tapa hustle zonder of you taxibedrijf full-time commit de man. Ala de buschauffeur even de eens nak me aan tutor in a verkeer. Ay, etewa. Chef Asari, zo. Want hoe kon Jeremia dat nou broeiadores en commodores? En omdat een programma is een informatief programma. Dat ugo suku ugo diki a informatie. Dan kon Jeremia sa play eigenlijk in atori. Iwan sabi. Iwan jere, arki, luister, hoor, kijk, begrijp en verstaan. Want de man TAD tapadek Sabrina. Dat we maar den bus, pick-up truck en taxichauffeur doen het niet zomaar. Want misref ben de tapa hossel, usa boom fa hossel tang. No a manetje wallow ma wo je go bij stinkvogel tingi voor exie. Want hoe kon Jeremia dat een x-aantal bushouders rijden op andere vergunningen. Dus terwijl de man die abisoina a vergunning, dat de mij verhuur a vergunning giu.
Dat tap a vergunning dat hij aan mij go piki a sentiment voor a subsidie, a brandstofcompensatie, terwijl aan mij rijden bus. De man tapakade usap same bedoel. Dus dat im gebruiken taki. U Jeremia dat we x aantal nieuwe busaanvragen in de maak om afgerond te worden. En als en indien de busvergunning dat komt uit, dat de trauma die ben pika sentiment, arkiboom, die ben piki a brandstofcompensatie. Zo, arkatori. Tap a bus sa eigenlijk wan trama in rij. Doordat a bus dat ook kon tap wan travergunning. Dat de man tak me no ani. De sandati conseti. Dat de no ani so. No skreki, no luka radio so. Na decoloog. Ik ga hier decologisch baka bonjo van theorie. Begrijp sa we taxi bedrijf zo. Want im gebruik hem taki. Die ujere tak leg walesa. Schweef kono no de. Kom op hem of tak arki. Asan no kan toch. De mensen maken daar brab beleid van de ene op de andere dag. Hier is dat dun dat stak jong. Maar zij dat eigenlijk zo. Maar im gebruik hem taki. In een specifiek kwestie die dan mi doe een decologisch onderzoek over het tori van file. Want naar zeggen voor Edmund Dundas dat een x aantal bussen ik komen te wanen. Dat een semroute voor Indira Gandhi weg. Kon leitervloed zodanig dat naar full tank tot de rand. Die lijn kan helemaal barsten. Komt de Nelsie een andere nieuwe busroute die ook op de Indira Gandhi weg mag rijden. Zo, naar zeggen voor Edmund Dundas, a.k.a. Leg Walesa, dat mag geef aan dat eigenlijk na zomaar de mij met kasan moro moeilijk. Er zijn toch andere wegen bij de man kan geven aan dat de bus moest go rijden. Dat de passie dat. Je begrijpt, zou een taxibedrijf. Maar een busmaster heeft hij met dat deco. Volvo. Is op dat Indira Gandhi weg. Heeft een dubbel rijpad voor de fietsen toch. We even waf den pad de man tekkie. Poer den biggie stong. En maken tot een busstrook. Waardoor de bus in renegade dappen. Vrijmersum kondoro. Zeti. Dan want dat de man het vaseline moro in afvielen. Dat zullen meerdere mensen gebruik maken van die bus. En dat is er ook geen reden om op het bronfietsenpad te rijden. Dat bij de voorstel voor enkele van die bushouders. En ik gebruik hem tak me naar Glen takatori. Dus soort Glen, Jappie Glen, nee, Lolo Glen, soort Glen, des soort, nee. Naar Glen Futurtonnes taxi 1690. Do takatori Glen tak. Dat kan ook naar passagers. If de maar vrij abandon. Dat bus naar taxichauffeurs kan make gebruik voor abandati. Dan no was man vast in een file. Wakti. Alle bus en taxichauffeur en voor de eens naar voorstel. Nak me aan Twitter, no. Etewang. Oké, zo dat na en voor de instangen een voorstel zo. Wij zien hoe doen democratisch en allemaal brengen stem uit door a Twitter asarikba zo. Wij lezen tekening en volvo. Dus dat na een situatie sa e plei no de ten aanzien voor de voorstel sa de man doe voor los atori op. Maar dat de van AB. Want AB rijden geeft aan dat eigenlijk te aanhangen B rij dat samen broeiadores en commodores. Wanneer A wacht op de eindhalte dat B mag nakke los. Maar nu de man ko Jeremia dat niemand meer los mag rijden. Dikke Willem zingt dat des maar o 3.5 terwijl des mij wacht die bus. Busje komt nog niet, busje komt nog niet. Tapadek. En wat hot nieuws komt binnen. Jeremia Sinterklaas aangehouden. Zwarte Piet in de boeien geslagen. En een hevige achtervolging. Waarbij Sinterklaas het op een lopen zette. Bakari de Machi Amang. Op een dak met een grote stak. Dappen in abiertief latour. Schoten met krab. De malon petamang. Bam bam bam. Zwarte Piet kwam te vallen. En hoe kon Jeremia dat Rudolf de Red-Nosed Reindeer dodelijk geraakt is. En zo kon begrepen worden uit informatie dat hij in stukken is gekapt. En is verkocht daarbij post 1. Je begrijpt like diabo. Dus zo nee mensen. Unabroeien aan een flash. Bericht voor zo net. Maar om eens mijn actie, waar is de Sint? Wel, de Sint is hoogstwaarschijnlijk aangehouden. Zwarte Piet heeft een x aantal overvallen op zijn naam. Dus de Amaser heeft ook toen nodig de aangehouden. Dus hij heeft naar schoolpost Latour Abasak. Maar gelukkig de Mystery Mobiel en Scooby-Doo was gelukkig nog vrij. De Scooby-Doo, where are you? Ja, Scooby-Doo was gelukkig nog op vrije voeten. Dus dan Scooby-Doo bekan go leveren de pakketten die Sinterklaas. Dus de allemaal melden aan het politiebureau.
de man hoor Sinterklaas. En dan heeft hij dan die pakketjes meegenomen. En ze hebben zo een leuke dag kunnen bezorgen aan een heleboel kinderen van een kinderthuis. Want in berekend dat het was gisteren, ja, kinderdag in de hele wereld. Dus dan de verrassingen bij Lai. En misschien was special big up die alle de man in een mystery machine. Ja, ze bezorgd de Chinese een leuke smile op kinderdag. Je leest haar tekening en Volvo. Tapadek. En naar zeggen van meneer Sunder, dan was het een hele jugu voor de dal van Niemen. Bronvermelding verplicht in de branding. Dan meneer Pinas ben taxibedrijf, nanga meneer Sunder taki, had hij de Ashanti-koning ontmoet. Gaat hij back to Africa? Wel, naar zeggen voor meneer Arman Sunder. Dan is zomaar voor de dal van Niemen, de mij met wan lokabal, een barbecue walosan, taki, de mam kongi, reparatie en bieden de verontschuldigingen. Want sorry is a sorry word to say. Lek van Taurus, Riley, Bessinga, Sanba. Naar zeggen voor meneer Arman Sunder. Dat eigenlijk een proces tot het vragen van vergeving. Ben de ingezet eigenlijk ba. Maar u bent tikkasan rustig. Geen haas of konijn in Atori. Verder begrijpt hij de uitspraak niet. Dat men eist dat er reparatie moet komen in de vorm van verontschuldigingen. Want in geberekend dat hij deukt niet uit. Hij spuit niet. Isabi toch nee met hij gewoon. Maar hij is in die reparatiecommissie. En wat gaan ze repareren? Die schade die is aangericht door ons slavernijverleden. Maar aan de ene kant ben ik blij dat ik woon in Zuid-Amerika. Ga je zeggen? Ik zou niet willen wonen in Oeganda ten tijde van, je weet wie ik bedoel, Idi Amin Dada. Ik zou niet willen wonen in Rwanda. De tijd van de Hutsis en de Tutsis. En als je Kenia kent, dan weet je wie de Pauw is. Begrijp je wat ik bedoel? Zo. Je leest haar tekening en Volvo. Maar, daar zeggen voor meneer Arman Sunder, dan kan het niet. Het past niet en het hoort niet zo. Dat die Ashanti-koning en Dorothy, dan om eens maar Eluku Ashanti-koning met de nossos, met hun neus en andere vinden, hij moet sorry zeggen, wegens a go-to namas king. If you look a go-to say brengi dape, na you opa na mi opa ama Sergi de Witman, na isha malaya nga go-to leke Bordeaux. So say sa nga mga amoni base, oh, we ama ano, Caribbean boy, ama na African boy. En die man is de gold, you know, so. Wauw, je leest haar tekening en Volvo zou het taksjan. Maar naar zeggen voor meneer Arman Sunder, dan was het helemaal niet nodig. Dat men zoveel rigeri en jugu maakte, dat de Ashanti-koning zich zou moeten verontschuldigen. Want het was niet alleen bij Ivoorkust en de landen van de westkust van Afrika, maar in geheel Afrika was er slavenhandel. En tuurlijk waren er mensen die hand- en spandiensten hebben verleend. Tuurlijk waren er mensen, lek van papa Tibe Singi, tak na blakaman, ser blakaman, je weet man. Tuurlijk asan deso, maar het kan niet, het past niet. En het hoort niet zo. Taka kodomo voor Ashanti-koning de Dorothy. We Fadoneski zo. Deden we ook zo met meneer Balkenende, die Balkenende Dorothy? Vraagteken, dubbele punt. Tapadek. En dan, atori voor a occupatie. Moest city center nou, want de verschillende DC's, de bezig in hun specifieke gebieden, samen naar ROGB, voor onderzoek den grondori, want tefkeba, tramai den, traman bakajari. Nee, niet verkeerd begrepen. Nee, Arkiboom. Trama, het go in traman den jari, erf we bedoel, is je toch zo? Want dan maak je zo'n bereidsverklaring, maar kan nog niets beginnen, wegens familiekrakeling. Dingelingeling, ze komen en ze nemen je ding. Ja, de occupenten, zij occuperen. En daar zeggen ook toe voor meneer Getrouw, Stuart Getrouw, dan maakt er moet een einde komen aan het occupatieding. Want tefkaba, USC grong. En dat zijn negers, wie eerst heeft gezien, die heeft eerst genomen. Maar ano in, wa agu staat, wetang. Tapadek. Zo, hij mag niet meedoen. Ze willen Sampi niet erbij. Nee, nou vergis je, is niet die enige vresde Sampi. Dit is Edgard Sampi. Maar Uko Jeremia, dat Edgard Sampi is uitgesloten van verkiezing tot jeugdambassadeur. Eerste piek hoor, eerste piek. Echt niet hoor, echt niet. Laat mij eerst pieken. Nee, even. Jij mag niet pieken, want jij speelt niet. Je bribatori. De spelon komt op het veld en je schreeuwt eerste piek. Dan plotseling hoor je, jij mag niet pieken, want je speelt niet. Wel, een voorstel van het jeugdparlement aan het ministerie van Sport en Jeugdzaken dat kandidaat jeugdambassadeurs opnieuw meedingen naar de functie zal ervoor zorgen dat eigenlijk de kansen voor bepaalde fasen om mee te doen zullen sneuvelen en daarom metegi ding. Wanneer je niet komt van House of Chucha
En you na Fernandes groene gevel et ik het you de mabotaki groen taki brenki in China Eastern de from a distance de my taekwondo comic Juventus. Want im gebreken taki de man olanga put asan op de lange baan. Want im gebreken taki steeds if de mij verschuif a datum dat a datum voor je happy birthday kan Dorothy. En dat ben je straks voorbij die leeftijd waarbij jij mee mag doen. Dat ben je netjes uitgesloten. De man klaar, de man klassikaal. Valk na een set draai netjes iemand. Je leest haar tekening en volvo. We arkies luister, hoor, begrijp, kijk en verstand. In aher jugu sang komen te waan. Over a datum. Want toen had ik nog aanbevolen aan mevrouw Nalini Gopal, ja, de minister van Sport en Jeugdzaken, om niet te bemoeien wanneer kleine kinderen spelen. Laat die kinderen spelen zo. Maar voor enkele van ze, dat is de datum van 25 jaar, want im geberekend taki, je mag tot de leeftijdsgrens van 25 jaar hebben bereikt om mee te doen aan de verkiezingen van jeugdambassadeur. Maar im geberekend tak door een tijdsbestek. Sabe kon pas aan doen, tak abe kon go voorbij. Dem geberekend tak da happy birthday kon ticket want toekba, waardoor de man komt sa a leeftijd. Edgar Sampi is de enige kandidaat die de leeftijdsgrens nu heeft overschreden. Hij is in november 26 jaar geworden. Zo. Dus Edgar Sampi doet niet meer mee. Is je? Kevin Tief Kabodi. Kevin Contief Kevin Konikia, zo heet hij. Zittende voorzitter van het jeugdparlement beschreef Wassan zijn de jongeren in Suriname onafhankelijk. Wel, ik denk dat hij hiermee het antwoord heeft gehad. Want als zelfs de datum niet door de jongeren kon worden bepaald, dan hebben de volwassenen bepaald. Dat we skooi 15 zo, totdat meneer Edgar Sampi al 26 is, dan doet hij dus wegens zijn leeftijd niet meer mee. Zo, dus nu Edgar Sampi, het nap rustig nou als hij. Tam. Dek. En Jeremia dat ze tot nu toe nog gekoefkaficeerd zijn. De bus- en boothouders, ik heb het niet over de PL en ook Kokoshenko en zo mee bedoel. Nee. De bus- en boothouders die diensten verlenen aan NVB, een nationaal vervoersbedrijf, werd tenanga no demande gekoefkaficeerd omdat assentiment, accupula, hun geld dat ze moeten krijgen over de maand oktober en november tot en met nu toe, hebben zij het nog niet onder ogen kunnen zien. En het is bijna een maandelijks terugkerend evenement. Dat telkens praat je over Rachel, dat na ons bij Singapore dat een x aantal jaren terug volgens mij. Maar dat telkens, kun je me niet betalen, telkens, hoor. Want dadelijk Siri lang aan Morlof begint zingen, oh maar hoor, is Jim Dapper. Want im geberekend tak tot en met nu toe. Dan weet meneer Iwan Woon, de ondervoorzitter van OBS, nog niet waar zijn geld woont. En van sentiment no Dorothy, de akkoefkafisatie etang decologisch bekeken. En hij zegt, het is ook zwaar voor mij. Wie zegt dat? Priest, a.k.a. Miguel K. Want altijd ube takasandisi. Tak no kaster you relatie. Voorkom escalatie. En loop weg uit elke moeilijke situatie. Maar jammer genoeg, mimati Priest. Ja, ama fesi no gers Priest. Zomaar. No ben man doatori dat. Want usabasari tori. Die ben kon gebeurd dat we na a Rock Oil Station. Dat we Magenta Kanaalweg. Waar aan mij geef aan bij de zitting. Dat hij er ook spijt van heeft. En het is ook heel zwaar voor hem. Want jammer genoeg, dat attorneys kon gebeuren. Dat ja, ama kon, ja, toch, lassa controle abren srefi. Make hem chi ede nee, dan kan nap chi ede dengi bigi ede srefi. Na gewoon, et no goed, et gaan, em nano et. Dus ede no bende. En if ede no de, dan probleem Dorothy. Dus daarom met hij ala de man in een relatie. If moment koef kafisatie Dorothy. Voorkom escalatie en bescherm uw relatie. Wakagwe, tel tot 20, desnoods je wakagwe te voet. Maar, no dusan nanga Atibrong, want Atibrong emegyu do don. Jelle, sa tekening en Volvo. En nog vergeet je dat na een grootste bandenuitverkoop voor het jaar alleen bij de banden supermarkt im geberekend taki 2 verkooppunten Quata Carfix dat na Quataweg 343 na highway Kankawastraat nummer 15 Arki samen bedoel no 10 tot en met 20% korting op alle banden op alle maten opzet gratis met een thuis. Jelle, sa tekening en Volvo. Weet je ben de decoloog. Afgestudeerd van decologisch faculteit. Gespecialiseerd
en de Decalogische wetenschap. Master in Decalogie. EGG gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig gezellig gezegd, in UAG-programma. Tapadek.